Rosita Leeflang, de Big Boss van Rosie Media. Ja! En dan moet plaats maken, want ze willen... Vandaag, omdat u wil genieten van goede muziek. Brengt u die boodschap verder. Laten we onze eigen mensen een beetje meer gaan waarderen. Laten we, als er een Surinaamse show is, ook net zo griftig laten gaan als we gaan naar de buitenlandse. De buitenlandse heeft het ook nodig, want dit is mijn boodschap vandaag bij Mayada. Dank u wel dat u er wilde zijn. En ik zeg, geniet extra van de avond, want dat ga ik ook doen. Dank u wel. If you look it over lasting. Thank you. Take my hands above love. Just for you. Sound and the stone too far away. You took some love. That's something. En dat laatste stuk.
Dit is een van mijn eerste singles voor mijn nieuwe album The Hope. Ik hoop something like this. We gaan niet weg, die van je stuk brengen. Altijd jezelf zijn en bij de mening blijven. Ja, vele kleintjes maken groot, hoe en ook. Samusu vai da Bruce Samusu vai Dimina wasabi So think you are right It's the Hartelijk applaus voor de band mensen. Thank y'all, love y'all. So
binnen gaat